De tijd van veroordeling is gekomen. Pero avenochi, Maar vanavond nós não temos tremendo tema. Nós vamos papo a preparar tremendo tema para nós. hebben we een geweldige thema. Onze broeder Papo heeft een geweldige thema voor ons. Título de tema de avenochi tá glorificar Deus de vossa culpa para sombra e hora de juízo a llega. Thema is eer God in jullie lichaam, want de tijd van zijn oordeel is gekomen. Amen. Interessante, no? Amen. Interessant, hè? Nesse momento nang aqui, nós que extender também boa noite e bom bini na turene nang kutamira nós via e livestream. We willen ook een welkom heten en een goedenavond aan elke aanwezige via de livestream. Nós compreender que tiene nang kutawak nós over die inter mundo. We hebben begrepen dat er mensen aan het kijken zijn over de hele wereld. Tapi se nós que bisa, não importa onde botar, boa noite, bon tarde of bon dia. En daarom zeggen we waar je ook bent, goedenavond in alle talen. Amen. Nós espera que Deus vai bendicionar o manan também kutawak nós via die livestream. En dat degenen die op de livestream aanwezig zijn, dat de Heer jullie ook rijkelijk mag zegenen. Pero primeiro que nós começar com turcos, lá que nós vamos chamar na presença de Deus. Nós romang Argenis também dirigir nós em oração. Voordat we beginnen zal onze broeder Argenis ons leiden in gebed. Mi quero pedir humana também, of agradecer humana para a paciência, para o motivo que nós estava dando tiquilat, dank que você por assim tá guardo com paciência. Amen. Ik wil jullie bedanken voor jullie geduld, dat we wat later zijn, maar dat jullie geduldig hebben gewacht. Mi te pedir a congregação que por lanta para nós por ter reverência na oração. Ik zal de gemeente vragen om op te staan, zodat wij over kunnen gaan tot gebed. Bondadoso Deus, que mora de altura nan di cielo. Heerlijke God die in de hemelen zijt. Santo, santo, santo bota, Senhor. Heilig, heilig, heilig bent u, o Heer. Dank je, Senhor Deus, que vos permitir para nós para reunir aqui na bouw de proteção. Bedankt, o Heer, dat u toe hebt gestaan dat wij hier mogen komen om bij elkaar te komen. Dank je que vos proteger para nós para chegar aqui na sano e salvo, Senhor. Bedankt dat u heeft gezorgd dat wij hier allemaal veilig zijn aangekomen. Dank je pero seja de vida, oh Deus, que vos mantener de nós e conosco por ter privilégio de estar contar entre vivo na tarde. Bedankt voor onze levensadem, o Heer, dat wij nu tot de levenden gerekend mogen worden. Deus, vos avisa que nós temos que adorar de espírito e de verdade. Heer, u heeft gezegd dat wij u moeten aanbidden in geest en in waarheid. Pensei, oh Deus, ao tarde nós não por abrir boa palavra e iniciar esse serviço aqui. Daarom, Heer, wij kunnen het programma vandaag niet starten sem a presença de Bo Espírito Santo, que só por guia nos na tua verdade. zonder de aanwezigheid van uw Heilige Geest die ons zal leiden naar alle waarheid. Laga Bo Espírito Santo por morar riba nos coração ao tarde, Senhor. Dat uw Heilige Geest mag bewegen over onze harten, o Heer. Nós que está presente aqui, nesse lugar aqui. Wij die aanwezig zijn hier op deze plek. E toca coração de tu restante que está mirando online, Senhor. En ook dat u de harten mag raken van degenen die online aanwezig zijn. E permitir que serviço aqui tá de grande bendição para nos vida espiritual. En dat u het zo mag laten zijn dat deze dienst een zegening mag zijn voor onze geestelijke leven. Deus, que boa palavra ave, oh Deus, no regressa back bashi. Heer, dat u uw woord vandaag niet leeg terug mag keren. Pero que alcança o propósito que la sale com ele, Senhor. Maar dat hij zijn doeleinde mag bereiken. Que boa palavra produzir arrependimento de nos coração ao tarde, Senhor. Dat uw woord in onze harten mag komen. Que tu conduzir-nos na vida eterna de Cristo Jesus, Senhor. Die ons zal leiden tot eeuwig leven in Jezus Christus. Tu me programa que bouw de bogia, oh Deus. Neem het programma over, o Heere. Bendicional lep gestaan que também dirigir ponto de programa aqui. Zegen de lippen van degenen die het zullen leiden. E especialmente predicador, oh Deus. En speciaal de spreker, o O Heer. equilíbrio prang de vida ave para nós por desfrutar de delícia de boa palavra. Dat u het brood des levens zal breken en dat wij kunnen genieten van uw woord. Queda conosco, oh Deus, nós te pedimos em nome de Cristo Jesus. Blijft u met ons, o Heer, vragen wij in de naam van Jezus Christus. Amen. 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 Laga nos queda para. Praise team. Rumanan saku
cantamento também com parte de oração e adoração a Deus. Lá que nós vamos cantar, nós vamos cantar cantica tema e depois nós vamos cantar 2 canticas mais. Romanan, die mag die acompanhar-nos também de cantica. Weten jullie dat gezang ook tot de ere van de Heer is? Wij zullen nu een aantal liederen gaan zingen met het preesteam. E para mim cantica que nós vamos cantar, nós cantica tema. Den tempo agora. Então coisa é parte que me é pisa que é ancrada em a palavra de Deus. Lá que nós vamos cantar ele. We zullen ons themaliedje gaan zingen. cantica número 528. Jesus também barranca fiel. Half del tempo de orkaan. Amen. Jezus onze veilige rots. Dat is het volgende lied. Orca.
Nos último cantica, ta cantica número 683 de nos himnario. Cantica número 683. Mi que canta Cristo su amor. Ons laatste liedje zal liedje 183 zijn in onze liederenboek. Ik wil zingen van de liefde van God. Ik dank je prijsteam voor acompanharnos de bonita cantica na. Bedankt broeders en zusters en bedankt prijsteam voor alle mooie liederen. Neslo Romanang awe nos lo no by tin testimonio. Vandaag zullen wij geen getuigenissen hebben, broeders en zusters. Nos lo by den un charla cortico con nos Romang Argenis. We zullen in een klein onderwerp gaan met onze broeder Argenis. Van ons bij de charla aki, laten nos comienza con nos Bijbel 1 Corinthians 6:19. Om hier verder over te gaan, zullen wij onze Bijbels pakken in 1 Corinthians 6, vers 19. Nos Romang Argenis daarbij dirigirnos den un charla cortico. Onze broeder Argenis zal ons leiden in een korte stuk. Bueno, me te viro mais contento, mas ora me tenho baiasi e consegui. Abre a palavra. Ik word blij als ik het woord van God moet openen. Paso me gozo de sintaki ding. Want mijn blijdschap zit hierin. Ora nos meditar de palavra de Dios, mi rumanang. Als wij mediteren in het woord van God, broeders en zusters, alimentar nos alma. voedt het ons lichaam. En tot die manier nos te queda den Cristo. En zo blijven wij in Christus. Manera hermana Bisa, laga nos abre nos Bijbel den 1 Corinthians 6. Zoals de zuster heeft gezegd, laten wij onze Bijbels openen in 1 Corinthians hoofdstuk 6. Versículo 19. Vers 19. Oké, tu rende tine? Heeft iedereen het? Amen. Amen.
Het tekst dat bisa, ik heb wel lezen kumi. De tekst zegt, ik wil dat u met me meeleest. Of boso no sa, kuboso kurpa, ta e tempel di Spiritu Santo. Kende ta den boso, kende boso ting di Dios, y kuboso no ta pertenece na boso mes. Of weet u niet dat uw lichaam een tempel is van de Heilige Geest, die in u is en die u van God hebt ontvangen, en dat u niet van uzelf bent? Mita bij conversa un rato dingen korte minuut na komitiki. Ke congregação. Ik zal even in gesprek gaan met jullie in de korte tijd die ik heb. Ora me bisa conversa, mita bij intercambiar kurumana. En als ik zeg in gesprek, is het een dialoog met jullie. Kempo bisami, kiko nanta comprende boje texto aqui. Wie kan mij vertellen wat ze onder dit Bijbeltekst verstaan? Miti mester di un mic pa anto miti mester e diaconisa nang, por favor. Ik heb een diaconessa Mi mester di nodig. dos diaconesa. 2 zelfs. Ok? Un diaconesa va para den e band aqui, un va para aqui nang. Eentje die dan hier kan staan en eentje meer. Anto miti tu na mic pa bopo papie den mic. Kempo bisami kinanta comprende boje texto aqui. Wie kan mij vertellen wat zij begrijpen onder de Bijbeltekst? Por isso, mãe, nós também se que são que contesta. En als je hand kan opsteken, dan lopen we naar je toe. Porque me leseu minha mas babo. Willen jullie dat ik het nogmaals oplees? E texto bisa. De Bijbeltekst zegt, Un pergunta mirumara. een vraag, broeders en zusters. Pablo da puntra e Corinthians na pergunta que tá para nós também noite. Paulus vraagt aan de Corinthiërs, en het is ook een vraag voor ons vanavond. Of boso no sa, boso curpa ta Of weet u nu dat uw lichaam... Tu rende din Bijbel? Heeft iedereen een Bijbel? Si tu rende din Bijbel, laga nos escute duro. Of boso no sa, boso curpa ta Of weet u nu dat uw lichaam een tempel di Espírito Santo. tempel is van de Heilige Geest? Ito sige bisa. En het zegt verder, Kende ta den boso, die in u is kende boso ting di Dios. en die u van God hebt ontvangen. E boso no ta pertenece na boso mes. En dat u niet van uzelf bent. Quem pode explicar me que texto aqui da bisa? Wie kan mij uitleggen wat de Que Bijbeltekst nós hier tá zegt? compreendendo boje texto aqui. Nós temos irmã Carla. Wat begrijpen wij? Onze zuster Carla? Lo que comida comprende. Sí, lo que comida comprende está. Ora nos aceptar Cristo. Wat ik begrijp is, als wij Jezus accepteren, Eta viva de nos. woont Hij in ons. Anto nos culpa no ta pertenecen a nos más. En ons lichaam behoort dan niet meer tot ons, Pero eta pertenecen a Cristo Jesús que está viva de nos. maar het behoort dan aan Jezus Christus die in ons woont. Anto nos no pohasi. Tu lo cual con nos mes que más sobra. Espíritu Santo está viva de nos. En wij kunnen niet doen wat wij zelf dan meer willen, want de Heilige Geest woont dan in ons. Zover. Ok, tremendo. Geweldig. Dank je, irmã Carla. Nós temos irmã mas, Bedankt zuster Carla. We hebben nog een zuster, irmã Guillermo. broeder Guillermo. A mí te comprende personalmente, Bodi, pregunta, que mi aguardo creador de Dios, mi su creación. Ik versta dat ik ben geschapen door God. Y mi aguardo, dus mi ajay, ela supla rosea de mí para mi portin e vida. En hij heeft zijn leven in mij geblazen, zodat ik leven kan hebben. Ok, dank je, irmã Guillermo. Nós temos mais gente que era Bedankt broeder irmã Guillermo. Maribel. We hebben nog een zuster. Sim, a mim te compreender que nos culpa tá como deve ser tá posse é fruta não do Espírito Santo que tá viva de nós, porque nos culpa de templo e nos tá adaptar.
Ik begrijp fruta ng Espiritu Santo. dat ons lichaam de eigenschappen heeft van de Heilige Geest. Si que nos nota pertenecen a nos, dus nos está viva, é fruta ng Espiritu Santo. Dus we behoren niet tot onszelf toe, maar wij hebben de vruchten van de Heilige Geest. Ok. Dank je, Miruman. Bedankt, Nós tem zuster. broeder Alvaro. Broeder Alvaro. Para añadir, natural qual é o maná de agrebache, muito agora pouco dia agora se pergunta over de coisa, então nós a começar com uma característica não de justificação, então eu estava parte alimentícia. Com nós está alimentando os meses, exceto parte não com nós não podemos pensar, tá me culpa, me tá raça, que como que é, me tá come, que como que é, me tá usa, que como que é, então boa culpa assim, porque Deus do nada, então botigo sorte, passou de culpa aqui. Or was ta Cristo, ta Cristo vai vir dentro, então vou dizer só que passou Cristo não tá come que cuta, Cristo não tá bebe que cuta, então Cristo não tá baila que cuta, Cristo não tá papia com cuta. En ta Cristo tá viva. Amen. Amen. De broeder Amen. zegt dat als je, wat hij eronder begrijpt is, dat als je Jezus neemt als je verlosser, dat je niet van alles meer kan doen. Het is wel je eigen lichaam, maar nu heb je het gegeven aan Christus. En Christus eet niet alles, doet niet met alles mee, dus daar moet je rekening mee houden. Ok. Nós temos mais? Hebben we nog iemand? Já 10 minutos met de Miruman? Nós assim nada aqui. Tá ruim acontecendo. Hebben we zo weinig tijd? Ok, waar aqui. Ok, bom. Het tekst avisa, Mirumana. De tekst zegt, Nos broeders en culpa zusters, tempel. ons lichaam is een tempel. Que um templo? Wat is een tempel? Essa é a pergunta. Dat is de como vraag. Deus está considerar o corpo aqui como um templo. Waarom ziet God ons lichaam als een tempel? A minha pergunta mais. Até pergunta que se conteste bom, tem regalo à noite. En degene die het antwoord goed geeft, krijgt een cadeau vanavond. Of prometo isso, se mãe conteste bom, tem regalo. Of degene die als eerste een vinger opsteekt en een goed antwoord geeft, krijgt een cadeau. Die conversa é um tique fácil. Weet je waarom? Want het is een beetje Porque makkelijk. nós não temos tempo, mas assim é fácil não. Omdat we niet veel tijd hebben, zal ik het makkelijk maken. Onde Deus die que está nos corpo trove? Wat Het is ons tempel. lichaam? Een tempel. A pergunta de mim. Nu komt de vraag, Onde Jesus estava aqui? waar is Jezus nu? Outra palavra para santuário. Tem aposento alto. Pero me estera aí samang toch? We moeten vingers opsteken. Nós tem quem se para mim? Wie heeft eerst een vinger opgestoken? É Senhor, ok. É man para trás aí. Eruman, sim. Onde Jesus está agora aqui? Waar is In Jezus the nu? most holy place. Sorry? In the most holy place. In the most holy place. In de allerheiligste plaats. Ok. É man tinha regalo. Pastor Jesus está dentro do templo, dentro do lugar santíssimo. Want Jezus is in de allerheiligste plek. 5 minutos mais. Para mim poder terminar, pastor, me quer terminar que saque, aqui. Nog 5 minuten. Miro manang, ora Deus pensa que culpa do templo do Espírito Santo, não? Wanneer Jezus zegt dat ons lichaam een tempel is van de Heilige Geest, Algo sério Deus está papiando de aqui. dan is het iets heel serieus waar God het over Ora heeft. nós compreender o templo literal que Deus lá atrapa meio de Moisés, Als we begrijpen de letterlijke tempel die God heeft laten bouwen door qual Mozes, um símbolo de templo original que está dentro cielo. hoeveel symbolen er zijn van de originele tempel in de hemel. Então dentro cielo está santidade perfeito tem. En in de hemel is er perfecte heiligheid. Que me ande para compreender que se Deus põe sinal de lo que está perfeito e santo dentro cielo, Dus als God een signaal heeft gegeven van wat er perfect ela en lá heilig Moisés is, desenhar trazer aqui bom. heeft laten maken hier op aarde, Então, o pisa, pessoal, não aqui não tem tempo literal, mas que nós está dentro da baia, somos sacerdotes dentro da baia dentro mais. want nu is er geen letterlijke tempel hier waar wij zo Qual naartoe é o kunnen. templo aqui?
Qual é a minha templo? Nos curpa mesmo. Su curpa. Wat is de tempel? Je Mi lichaam. cubo su curpa, de Dus- templo do Espírito Santo. Dus ons lichaam is de tempel van de Heilige Para Geest. me será, para me terminar, Om af te sluiten e para me pôr conectar lo que com nosso brother Papo a predicar último e de gente cansar, mas desde sossego, en om te koppelen aan wat broeder Papo heeft gepreekt over vermoeide mensen hebben rust nodig. Deus pinta papia com mes, algo hopi hopi claro. God heeft iets tot mijzelf heel duidelijk gesproken. Essa que me que laga para humana. En dit wil ik voor jullie achterlaten. Se nós não tem curpa sano, Als wij geen gezond lichaam hebben, nós não portem mente sano. kunnen wij geen gezond verstand hebben. Onda Espírito Santo da papia. Waar spreekt de Heilige Geest? Aqui, Hier. se mi curpa tá sano, Als mijn lichaam me gezond porte is, mente sano. kan ik een gezond verstand Então, se hebben. me tem mente sano, En als ik een gezond verstand me heb, pode compreender que Jesus está sendo em santuário celestial aí arriba. kan ik begrijpen wat Jezus aan het doen is boven in Pensei, de Deus heiligdom. está chama nós para compreender que nós está templo do Espírito Santo. En daarom is het goed om te begrijpen dat wij een tempel zijn van de Heilige Passou o Geest. Espírito Santo está tuma de lo que cuta de Jesus, Want als de Heilige Geest neemt van wat Jezus is, revelar na mi cubo. dan laat hij het zien aan ons. Deus bendicionar você, meu irmão. Dat de Heer jullie mag zegenen. Irmão, conta irmão seu nome? Wie heeft gewonnen? Wat is uw naam? Patricia. Patrícia, irmã Patrícia, agora é book, a do irmã também é book somente é na espanhol sim. Zuster zal een boek Amen. krijgen en die zal in het Spaans zijn. De zuster Deus vindt het niet bendicionar erg. você, meu irmão. God zegen voor jullie. Nós chamamos Argenis, Bruno Argenis, danke para a parte aqui. E lá nós reza, pedir Deus romana para nós por cuidar nos templo, caminho do Espírito Santo de Deus da Bíblia adem. Laten we onze broeder Argenis bedanken en laten we God vragen om ons te helpen om te zorgen voor ons lichaam waar de Heer, de Heilige Geest in woont. Romana, nesse momento aqui, nós tínhamos o privilégio de presenciar cantiga especial. Op dit Nos moment zijn we bevoorrecht om een speciaal te luisteren. Nós irmã Biola, aunque que está quebrando de saúde, é que traz especial para nós a noite. Que Deus por bendicionar grandemente. Onze zuster Beulah, ook al heeft ze gebreken met haar gezondheid, wil ze toch een speciaal voordragen. Dat de Heer haar mag zegenen. Oké, microfoon. Meteen canta Blessed Assurance. Ik zal het liedje zingen, Tres Blessed idiomas. Assurance. Ok? Momento. Dulce consuelo, tindem Jesus, o que you dança, Maya denge, turmi pikanan, ela kita, nace di novo, purifica. Da mi historia, oh, da mi canción, alaba Jesús, tu rabai, da mi historia, oh, oh, da mi canción.
submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight, angels descending, sent from above, echoes of mercies, whispers of love. This is my story, oh, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, oh, this is my song, praising my Savior all the day long. Cuando la lucha falta la fe y el alma sea Bayrubes. Cuando la lucha falta la fe y el alma siente desperecer, Cristo nos dice, yo es calmará de rica gracia, santo poder. Gloria cantemos al Redentor, que por nosotros quiso morir. La santa gracia del Salvador siempre dirija nuestro vivir. This is my story, oh, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, oh, this is my song, praising my Savior all the day long, praising my Savior all the day long. Amen. Nos Dios para bonita cantica. Amen. Amen. We bedanken de Heer voor het mooie liedje. Mino abisa romanan ku cantamento ta un tipo di oración. Heb ik niet tegen jullie gezegd dat zang een soort gebed is? Ahora que romanan mes por a experiencia. Nu hebben jullie het zelf mogen ervaren. Nos agradecemos roman Biola para bonita cantica. We bedanken onze zuster Beulah voor het mooie lied. Wanneer maar bisa kaba romanan aweta nos di 6 anoche. Zoals ik heb aangegeven, broeders en zusters, is het vandaag onze 6e avond. E dia nang apasa asina liye. Zo snel zijn de dagen voorbij gegaan. Después de awe nos di solamente dos temas nang mas para nos presentar para a campaña. Na vandaag zullen we alleen nog 2 dagen hebben voor de thema's van de campagne. Mañana noche y ya sabra mañana. Morgenavond en zaterdagochtend.
Romano quero cordialmente invitar para ter manhã à noite e mais ainda, Romano quero invitar para visitar junto conosco sábado manhã. Jullie worden hartelijk uitgenodigd om morgenavond ook aanwezig te zijn. En des te meer ook op sabbadochtend om erbij te zijn. Para sombra sábado, tá nos de laatste thema die campagne. Want op sabbat zal het onze laatste thema zijn van onze campagne. E nós vai culminar, nós vai ser a campagne com grandioso bautismo. En wij zullen het afsluiten met een geweldige doopdienst. Pensei Romana, laat ons fazer nos best e preparação para nós porter tour e dos de laatste thema nang aqui. En daarom laten wij onze best doen om aanwezig te zijn bij deze 2 laatste dagen. Para a noite, agora é hora importante a chega. Voor vanavond is nu het belangrijke uur gebroken. Para sombra Deus sabe usa agora nós Romang Papo para apresentar het thema para nós. Want God zal nu onze broeder Papo gebruiken om het thema met ons te delen. E het thema die predicatie die a noite tabisa atrobe. En het thema zal zijn: glorifica Deus cubo su culpa pa sombra e hora de su juicio a llega. Aanbid God met jullie lichaam, want het uur van zijn oordeel is gekomen. E maneira nós man papo mes tabisa preparamos mes, ponemos pen, cubo papel, cubo Bijbel klaar para fazer anotação de lo qual nós também vamos bisa. En zoals onze broeder Papo zegt, bereid jezelf voor, zet je pen en papier klaar om te noteren van wat er wordt gezegd. Deus bendiga nos Romang maneira de apresentar het thema para nós. Dat de Heer onze broeder mag zegenen terwijl hij het thema met ons deelt. Bueno, di mia parte també, buon noche, naturende presente. Van mijn kant of een goedenavond aan iedereen die aanwezig is. Noche, mi da sumamente contento di porte a trove para compartir a palavra do Senhor com cada que está aqui. Ik ben vanavond weer blij om hier te zijn en het woord van de God te delen met iedereen die hier aanwezig is. Nós romanchete avisava de 6 noite anto mi last noche. Zoals onze zuster Chetty heeft gezegd, vandaag is de 6e avond en mijn laatste avond. Passou después já que de massa noite. Uma noite só que dava Steven. Want hierna zullen er geen avonden meer zijn, alleen nog 1 avond van broeder Steven. Pero para lo que te trata a mí también last noche y después a quedar-me net es sábado final. En wat mij betreft is dus de laatste avond en daarna de laatste sabbat. E meu irmão estimado, nós também será simang aqui com mensagem sumamente vital. En wij zullen dus de week afsluiten met een zeer belangrijk boodschap. Vamos começar a saber feio aqui. Het tema que nós também trata sábado manhã. Ik zal jullie alvast vertellen, het thema die wij zullen behandelen op sabbadochtend Está intitulado is getiteld E pergunta que lo determina bo destino eterno. De vraag die jouw eeuwige bestemming zal bepalen. Que mendi já sabra mainta bom meester ta akina. Dus sabbadochtend moet jij hier zijn. Si bo no potei, sorro ba potei toch. En als je er niet bij kan zijn, zorg dat je er toch bij bent. Pa sobra da já sabra e costa bei hala ser. Ok. Osaku ave noite mes. Weet je dat vanavond? E dava dat dilemma pa sobra bosa mita mira ku e dia nan ku nosting ta kortiku. Was het een dilemma, want ik zie dat de dagen die wij hebben eigenlijk te kort zijn. E mita pensa ku bosa ting algum tema nan ku boke compartir pero jainan mes ting outro tema nan tambe ku boke compartir pero ting mas dia. Want er zijn thema's die je wilt delen, maar er zijn geen genoeg dagen. Pero ore bosa ma para que tu e me di no. En ik stond bij stil en ik zei nee. Het tema que nós também trata a noite tá opi importante. Het thema die wij zullen gaan behandelen is heel belangrijk. Pa sombra eta parte die evangelio eterno.
Want het is deel van het eeuwige evangelie. Y siendo parte do evangelio eterno, den quadro está también mirumangstima importante den quadro dico hora di su juicio allega. En als je het zo bekijkt, is het ook belangrijk in het thema van de tijd van het oordeel van God is gekomen. Bosa obibia ora da trata di tema aqui. Als het gaat om dit thema, Obibia hende que escape. willen mensen het graag overslaan. Nanta bisabu no e nota importante para salvación. Zeggen ze nee, het is niet belangrijk voor je verlossing. Ja, que me indico otra palabra e no tiene ninguna significación ora que trata bo salvación eterna. Dus met andere woorden heeft het geen toegevoegde waarde als het gaat om je eeuwige verlossing. Pero a noche mi tabaita ayudando cada de nós a noche para comprender. Maar vanavond zal ik elk een van ons helpen om te begrijpen Quão importante está para estudiar a palavra de Deus e não escuta na opinião de gente. hoe belangrijk het is om het woord van God te bestuderen en niet te luisteren naar meningen van mensen. Pa sombra, se você falha, é coisa aqui. Want als je dit mist, Não importa quão sincero botar. maakt niet uit hoe oprecht je bent. Não importa nada. Niks maakt dan uit. Esta parte do evangelho eterno que tem que purificar-nos para serem conosco por dentro do reino de céu. Het is een deel van het eeuwige evangelie die ons zal moeten reinigen, zodat wij in het hemelse koninkrijk kunnen komen. E prometo Cristo bem. En voordat Jezus terugkomt, Essa aqui está parte do trabalho para preparar pueblo para contra que Cristo ora que é bem. is dit een deel van het werk om Gods volk klaar te maken voor wanneer Jezus terugkomt. Tapesei não laga ninguém gente ganhado que não está importante para a salvação. En daarom laat niemand je voorliegen dat dit niet belangrijk is voor je verlossing. Para sombra esta de vital importância. Want het is van zeer belangrijk. Bueno, laga nos hace palavra de oração cortico para nos por dentro a noite de palavra de Deus. Laten wij kort overgaan tot gebed. E a noite, waga era Steven na bisaku, essa ideia estava a raspar, dus tapesei esta que da repetir cada dia. En gisteren zei Steven, de CD had een krasje erop en daarom bleef het op herhalen. Pero ave, ma baixa corri baje, dus ave noite, esta vai tra e muziek te singen toca, oké? Dus ik heb er wat opgesmeerd, dus ik heb eraan gewerkt. Os ave noite nós também começar de boek de Eclesiastes. Want vandaag zullen wij gaan in het boek Prediker. Pero, por Revelação 4, versículos 6 e 7 para trás de cabeça. Met Openbaring 6 en 7 in onze achterhoofd. Bueno, laga nos hace palavra de oração. Laten wij overgaan tot een woord van gebed. Nos Tata Celestial, ave noite, nós abinha trobe para sinta na bopia. Onze hemelse Vader, vanavond komen we weer bij uw voeten zitten. Pa sombra, nos que para educar-nos ave noite. Omdat wij willen dat u ons vanavond opvoedt. Den quadro que o Senhor nos que conhecer Cristo mais e mais. In het teken, Heer, dat wij Christus meer en meer willen kennen. Passou nos saco da den vida eterna da cinta. Want wij weten dat daarin eeuwig leven zit. Ave noite pensei, papia na nos coração. En daarom vanavond spreekt het onze harten. Senhor, trece convicção e conversão den coração nan. Heere, brengt bekering tot onze harten. E Senhor, ave noite, ajuda-nos para compreender que a noite aqui está uma noite sumamente importante. En help ons om te begrijpen dat deze avond een zeer belangrijke avond is. Que também põe-nos cara a cara, Senhor, para decidir se é pavo of em contra divo. En dat het ons laat kiezen, o Heere, voor u of tegen u. Pero ta nossa oração que cada de nós por escolher a noite para seguir abo. Het is ons gebed dat we allemaal mogen kiezen voor u. Dank u pekosnaki a noite. Bedankt voor dit alles vanavond. Guia e momento aqui. Leid dit moment assim. zoals u dat alleen kan. Nós te pedimos de nome de Jesus. Vragen wij u in Jezus' naam. Amen, Senhor. Bueno. Glorificando Dios ese es el título a noche de nos sermón. God erende, dat is het thema van onze preek. Den-nos culpa para su hora de su juicio ayer. In ons lichaam, want de tijd van zijn oordeel is gekomen. Romano sa ora que Salomón ahorita llega na el final de boek de Eclesiastes. Weten jullie dat wanneer Salomo aan het einde komt van het boek Prediker,
Después que él acaba de descrever praticamente bosatur wanneer mensen yaman vanidad nang kutososo de baudi solo. Wanneer hij alles beschrijft wat er onder de zon gebeurt. Eta llega na versículo 3 y 4 caminda worku eta trek conclusión. Dan komt hij bij de vers 13 en 14 waar hij een conclusie trekt. Después que la mira turcos. En hij heeft alles gezien. Después que estaba a riqueza de abundancia. Wanneer hij rijkdom had in overvloed. Después que estaba hopi en de muenan den su vida te kunanga guielen idolatría. Hij had verschillende vrouwen in zijn leven en ook afgoderij. Wak edi ela passa door die toere fase nang di vida. Hij zei, ik heb dit allemaal voorbij zien gaan in mijn leven. Pero Señor, después di tour cosnan etabisanos ta conclusión aquí ela llega na je. Maar na dit alles zegt hij, tot dit conclusie ben ik gekomen. Y mi que lees el versículo aquí cubo for die King James version pa sobra denan eta diferente foi lo cual que tabisa demo versión na papiamento. En ik wil met jullie lezen uit de King James version, want het is net anders dan wat het zegt in de Papiamense vertaling. Escucha que Salomón tabisa. Luister wat Salomo zegt. Tabisa conclusión de tur lo que aguardo tendita teme Dios y guarda su mandamento nan. Escucha bom. Demo versión tabisa pa sobra esa que está aplicable a cada persona. Pero tende bom que tabisa de King James version. Luister goed wat het zegt in de King James version. Pa sombra esa aquí ta enter et deber di gente. Want dit is wat de mens hoort te doen. Que men cu otra palabra te saki ta lo cual cu Dios que di gente. Dus met andere woorden, dit is wat de Heer wil voor de mens. Teme Dios y guarda su mandamento na. Vrees God en bewaar zijn geboden. Pa sombra esa aquí ta tur lo cual cu Dios que mirabu hasi. Want dit is alles wat God je wil zien doen. Desa aquí ta lo cual cu Dios que mirabu na mi viseo aquí perform. Dit is alles wat God jou wil zien doen. Ja, pa sombra te saki ta enter et deber, ja, ku abo tin ku hasi. Want dit is je hele verantwoordelijkheid. Oké? Ahora, papiando di ture deber di gente. Sprekende over de verantwoordelijkheden van de mens. Waarom apostel Pablo wordt poter den boekje die Promet Thessalonicense capítulo 4. Kijk hoe de apostel Paulus dit beschrijft in 1 Thessalonicense. Voordat we hier verder gaan. Láganos wak e versículo 4 también. Laten we kijken naar vers 14. Die Eclesiastes. Van Prediker. Ja? Para bom, edi essa aqui ta e deber e deber di gente den quadro di Kiko. Wak bom, eta bisa pa sobra Dios lo 13 tur hecho na juicio. Tur cos cuta escondi sea bom of mal. Hij zegt, dit is de verantwoordelijkheid van de mens. En waarom? Want God zal namelijk elke daad in het gericht brengen. Nós escuta eigenlijk echo die Revelación 4 de versículo aqui. Horen we de echo van Openbaring 14 hier in deze vers weer? Oké. Vamos ver para nós aqui Pablo tabisa den Promet Thessalonicense. Laten we kijken wat Paulus zegt in 1 Thessalonicense. Versículo 4. Vers 4. Oké. Nós acostumamos acabar com capítulo 4, versículo 3. We zijn gewend aan hoofdstuk 4, vers 3. Não, outro convidado para isso hoje. Ok? Nós temos costume of nós saco ma costumbrar de poner fundatie para nós por edificar e bagende, verdade? Jullie zijn gewend dat ik een fundament leg zodat ik verder op kan bouwen. So a noite também nós poner fundatie para nós por edificar e bagende. Dus we zullen vandaag weer een fundament leggen om verder op te bouwen. Waar kom je apostel Pablo te boeten woord in zijn carta kinang na iglesia di Thessalonica? Luister goed hoe Paulus dit beschrijft naar de gemeente Thessalonica. Nami lees versículo 1 também minha boa. Eta bisa finalmente antor humanan nos ta pidi espierta boso den Senhor Jesus pa mescos cu boso assim de nós com boso mestercana e agradar Deus mescos cu boso tacana or boso sobresali
más y más. Pa sobra vosso saki mandamento nan nos aduna vosso pa medio de Senhor Jesus. Escuta bom agora versículo 3 também. Eta bisa pa sobra essa aqui ta é voluntade de Deus. Nós mira? Pa sombra essa aqui tá aqui go? Want het zegt, dit is Voluntade de Deus. Que de wil van God. Com outra palavra, te aqui Deus que pa borrasi. Met andere woorden, dit is wat God wil dat je doet. Te aqui tá é dever que botin ku cumprir com ne pa com Deus. Dit is een verantwoordelijkheid waar je aan moet voldoen Ja, met Pablo God. kapisa, essa aqui tá é voluntade de Deus pa vosso. Dit is de wil van God met jullie. Kiko, Wat? vosso santificação. Jullie heiliging. Não sei? Zijn jullie er? Ok. Ja? Que mendi Salomão tabisa essa aqui, nós temos que cumprir com renter e dever, qual tá guarda of temer e guarda su mandamento não? Wij moeten God vrezen en zijn geboden houden. Anto Pablo te mostra nos kuwak temer e guarda su mandamento não, ta renter e dever de Deus, ante seita guardo yamakiko santificação. Als wij God vrezen en zijn geboden houden, betekent dat de heiligmaking. Ok. Kiko ta santificação. Wat betekent heiligmaking? Laga nos dismove bij un tiki arriba den e capítulo 3 di mesma carta di Pablo. Laten wij iets meer naar boven gaan in hoofdstuk 3 in dezelfde brief van Paulus. E nós lesa versículo 13. We lezen van hoofdstuk 3 vers 11 tot en met 13. Seguir mo Bijbel. Volg maar in je Bijbel. Eta bisa awor ku nos Dios y Tata mes y Jesús nos Señor dirigir nos caminda cerca vosso. E que o Senhor hasi vosso, escucha bom, aumentar e abundar em amor para outro e para tur gente mescos que nós também tem para vosso, para estabelecer vosso coração irreprochável den Kiko, den santidade delante de nos Deus e Tata na venida de nos Senhor Jesus, cultur su santo nan, ok? Que me dico outra palavra, lo qual que Pablo tabisa tá. Met andere woorden, wat Paulus zegt is, edificação de termino santificação. De hele betekenis van de heiligmaking. Da abundância of crescimento de amor para Deus e para gente. Is het groeien in liefde voor God en voor je medemens. Is het niet waar? Pa ora que Cristo bin eta bisa, pa e bini bin hayanos den e condition e. Zoals als Christus terugkomt, hij ons in zo'n conditie mag treffen. Oké, laten we ons confirmeren. Laten wij dit bevestigen. Den boekje Hecho nan die Apostel, pagina 565, paragraaf 1. In het boek Apostelen. Ja, Handelingen van de Apostelen, bladzijde 565. Eta bisa nos santificación verdadero significa Kiko. Amor perfecto. ¿De verdad? Dat heiligmaking betekent perfecte liefde. Obediencia perfecto. Perfecte gehoorzaamheid. Y conformidad perfecto na Dios su voluntad. En perfecte toewijding aan de wil van God. Oké? Nos está santificar na Dios por medio de obediencia na é verdade. Wij zijn geheiligd naar de Heer door gehoorzaamheid aan de waarheid. Salomón di essa aqui tatur e dever de gente. En Salomo zegt, dit is de hele verantwoordelijkheid van de mens. Teme Dios y guarda su mandamento. Vrees God en bewaar zijn geboden. Pablo tabisa nos que aceita en será significa santificación. Paulus zegt dat betekent heiligmaking. Santificación significa crescimento de amor perfecto para Dios y para gente. Heiligmaking betekent groeiende en volledige liefde tot God en je medemens. Agora. En nu? Bota corda com nossa comissão semana passada. Semana passada. Já março à noite.
Weet je hoe we zijn gestart op dinsdagavond? Nossa começar em o book de Revelação 4, versículos 6 e 7, tá verdade? We waren begonnen in Openbaring 6 en 7. E versículos 6 e 7 arriba-nos na Éxodo 20, tá verdade? En het heeft ons gebracht naar Exodus 20. Caminda nossa mira com o sábado de Senhor, ta señal de adoração verdadeira. Dat het heeft laten zien dat de Sabbat van de Heer een signaal is van ware aanbidding. Pero importante tá para nos catch também que o sábado é señal de santificação. Het is belangrijk dat wij begrijpen dat de Sabbat een signaal is van ware aanbidding, van heiligmaking. Ja, heiligmaking, oké? Oké. Bang e ora na Éxodo capítulo 20 rato. Laten we dan gaan naar Exodus hoofdstuk 20. Dá-me o acontecer também. Oké? Prometo nos bijna. Voordat we zo ver gaan. Oké? Laga nos contestar a pergunta aqui por aí. De com santificação está sina importante e que está seu alcance. Waarom is heiligmaking zo belangrijk en wat is eigenlijk het doel? Escrevia 2 versículos na criou papel para nos promover. Schrijf deze 2 versen op je papier zodat we verder kunnen. Tem aqui Pablo também de Hebreu capítulo 2 versículo 4. Luister wat Paulus zegt in Hebreeën 12 vers 14. Nós contra Pablo de com santificação está sina importante. Waarom is heiligmaking zo belangrijk? Ante tapisa nos wak aspirar para ter paz cultura gente e que comas santificação sin qual ningún gente lo mira Senhor. Não sei? Zijn we er? Que mendi santificação tá ja, de vital importância. Dus heiligmaking is van doel. vitaal belangrijkheid. Het is het doel. Oké, então waka wor kiko santificação ta abarca. Pablo da pisa de 1 Tessalonicenses 5:23, awor Deus de paz santificado so kiko completamente antomita reza para Deus kiko por preservar vosso kiko espírito, alma e corpo sin kiko, sin mancha, kikora, te que hora? Tena é venida de nosso Senhor Jesucristo. Dat is 1 Thessalonicensen 5:23. E cosa que está muito importante, nós está catch lo qual Pablo está avisando. Dit is zeer belangrijk. Begrijpen wij wat Paulus zegt? Que men santificação não é solamente algo de espírito só. Dus heiligmaking is niet alleen iets van de geest. Sino santificação está toma lugar espírito, alma e corpo. Maar heiligmaking vindt plaats door geest, ziel en lichaam. Agora, a noite me também mostrava. Vanavond laat ik je zien. Que o diabo sa cos que nós está negligear para compreender. Dat de duivel iets weet wat wij niet toelaten om het te begrijpen. Ja, para sobra, wat diabo sa que se assim of mantenernos em condição aqui, nós está em problema sério. Want hij weet dat als hij ons in een bepaalde conditie houdt, hebben we een groot probleem. Oké, ik heb een back conversa aqui, Ribadje. Oké? Ik kom daar zo weer op terug. Oké. Laten we lezen aqui também. Laten we ook deze lezen. Oké, papiando di het deber di gente. Banco me de boek di Matteo tempura. Matteo capítulo 22. Matthäus hoofdstuk 22. Versículo 36 até 40. Vers 36 tot en met 40. Então me que mostrava algo de versículo aqui ao noite que quizás vão para que tu nunca na je. En ik zal je iets laten zien in dit stukje dat je misschien nog nooit bent opgevallen. Versículo 36. Vers 36. Nós acorda e fariseu não abini e que saduceu não nabin para tapa boca de, Jesus acaba de tapa boca de fariseu não e saduceu não. Weten we nog dat Jezus toen de mond van de fariseeër en Sadduceeër toen had gesnoerd?
E ora na manda experto ribe terreno di lei. En toen hadden ze een expert gestuurd op het gebied van de wet. Anto e maestro aqui offer experto kita si Jesus pergunta. En deze expert die stelt Jezus dan een vraag. Eta puntra maestro. Ta qualta e mandamento di mas grandi di lei. Wanturate na. En hij vraagt, meester, wat is het grote gebod in de wet? Mandamento ta quanto? Wat is het gebod? Toch? Dat is 1, toch? En bisa qualta e mandamento nan di mas grandi. Ela puntra quata e mandamento di mas grandi di lei. Hij zei niet van welke zijn de allergrootste geboden. Hij zei enkel. Wat verwacht Jesus te doen? Quanto contesta? Contesta. Dus dan verwacht je dat Jezus 1 antwoord geeft. Pero wak. De versículo 37 tabisa. In vers 37 zegt hij. Jesus conteste. Estima, Senhor, bo Dios, cu enterbo coração e cu enterbo alma e cu enterbo mente. Essa aqui é o grande mandamento e é de promet. Essa é de dos está semejante. Estima, bo prójimo, maneira bo mes, aqui também é passou para ribe dos mandamentos nan aqui, enter a lei e o profeta nan tapasa. Já? Escuta. De com Jesus está duna dos contesta, ribe pergunta que requer contesta. Waarom geeft Jezus 2 antwoorden op een vraag dat eigenlijk 1 enkel gebod betreft? E mais ainda, para nos conectar lo qual Jesus está avisando aqui, com lo que Salomão avisa. Agora, bom, Salomão diz, essa aqui está enter dever de ele. En om te begrijpen wat Jezus zijn antwoord is, denk erom wat Salomo had gezegd. Dit is de hele verantwoordelijkheid van de mens. Agora Jesus avisa que o mandamento de mais grande está estima, Senhor, bo Deus, com enterbo coração, com turbo alma, com turbo mente e bo próximo maneira bo mes de com pa sombra enter escritura ta basar ibe dos princípios nan aqui. Want Jezus zegt, u zult de Heere uw God liefhebben met heel uw hart, met heel uw ziel en met heel uw verstand. Ja, want eigenlijk het hele schrift is daarop gebaseerd. Lei e profeta, expressão lei e profeta, ja, ta e maneira com eu diunan ta bata referir a lo que nos chama Oude Testamento. Want de wetten en de profeten is eigenlijk wat de Joden bedoelden met het Oude Testament. Que met outra palavra, se enter escritura ta passar riba e dos princípios nan aqui, te sakita enter e dever de ele. Dus met andere woorden, als de hele schrift daarop gebaseerd is, is dat de hele verantwoordelijkheid van de mens. No sei comigo? Zijn jullie er? Oké, agora conta mim. Nu komt het. Pa sombra, Jesus ta duna dos contesta riba pergunta que ta requeri contesta. Want Jezus geeft 2 antwoorden op een vraag die eigenlijk 1 antwoord betreft. Ja, we noche mi que mostrava una onda e contesta aqui ta cinta. En ik zal jullie onderweg helpen waar dit in zit. Bancumi den boekje di Exodo capítulo 20 rato. Laten we gaan naar Exodus hoofdstuk 20. E nós lemos versículo 8 teco 10. En we lezen vers 8 tot en met 10. Exodo capítulo 20, versículo 8 teco 10. Exodus 20, vers 8 tot en met 10. Ok? E me quer para pagar bom atenção. En ik wil dat je dan goed oplet. E depois, me quer para escrever também op papel, Deuteronomio capítulo 5. En ik wil dat je opschrijft op je papier Deuteronomium hoofdstuk 5. Versículo 12 teco 14. Vers 12 tot en met 14. Escuta. Luister. Corda dia de sábado, Deus te avisa para santificar. 6 dias vou mais traga e assim turbo trabalho. Mas é de 7 dias da sábado de que? Senhor, bo Deus. Já? Riba é dia ei, bo não mais assim nenhum trabalho. Ni abo, ni boyumue, ni boyuhomber, ni boyumue, ni bo baka, ni bo sirbido homber, ni bo sirbido mue, ni bo bakanan, ni esunku ta queda viva pa tempo cerca bo. Wanturato inang awor. Laten we even daar stoppen. Kiko e experto apunta Jesus hoy? Wat heeft de expert Jezus net gevraagd? Qual é o mandamento de mais grande de lei? Welke is de belangrijkste gebod van de wet? Jesus te estima, Senhor, bo Deus, com turbo coração, com turbo alma, com turbo força, com turbo mente.
Jezus zei dat je God dient te lief te hebben met heel je ziel, je verstand. Y bo met je, prójimo mescos como mes. en je medemens evenveel als jezelf. Nós mira com e mandamento de sábado. Wij zien dat het gebod van de Sabbat, Nós mira com e dos contestan de Jesus ta presentar de mandamento aqui. zien wij dat de antwoorden van Jezus zich hier in voordoen. Aqui com e mandamento da bisa, prome. Let goed op wat het gebod zegt. Pa sombra na primeiro lugar e prome atenção tem que guardo do nanake. Na Senhor bo Deus. Want je aandacht moet eerst naar de Heere je God. Ja? Dus e amor of e atenção para Deus mesterta supremo. Dus je liefde en je aandacht moet eerst tot de Heer je God. E é de dos da semejante. En de tweede daar gelijk. A outra bem e rende nada. Ni abo, ni bo you humber, ni bo you mue, ni bo sirvido humber, ni bo sirvido mue. É de dos atenção tabai na que? Na bo prójimo. De tweede aandacht gaat naar je medemens. Dus dat het zegt, niet je zoon, niet je dochter. Ja? Laga nos confirmele de boek de Deuteronomio. Vamos para me mostrar um coisa. Dit zal in het boek Deuteronomium bevestigd worden. Muito especialmente de versículo 14. Ja? Speciaal in vers 14. Wakong etabute akinan. Wak. Etabisa, nami lesa versículo, nami lesa foi 12 ma. Pura. Guarda dia de sábado para santifique, maneira Senhor bo Deus a ordenado. 6 dias bo mar traha e assim turbo trabalho, mas é de 7 dias tá sábado de Senhor bo Deus. Riba é dia bo não marca sem nenhum trabalho. Ni abo, ni bo you humber, ni bo you mue, ni bo servidor humber, ni bo servidor mue, ni bo buei, ni bo burico, ni nenhum de bo bacanan, ni esunco ta queda biba para tempo cerca bo, escuta bom agora que tá bem, pa bo servidor humber e bo servidor mue por sossegar Kiko, mes cos cubo. Nós tá mire? Hebben jullie dat begrepen? Estima, Senhor, bo Deus, com eterno coração, com turbo alma e com turbo mente, e de dosta, estima, bo prójimo, mescos, cubo mes. Dat je de Heer je God zal dienen met heel je hart, met heel je ziel en met heel je verstand. En dat je je medemens zal liefhebben zoals jezelf. Oké, agora, no vai fe Éxodo 20. Ga niet weg van Exodus 20. Por favor, passou a noite te ideia conta cinta. Want vanavond zal hem daarin zitten. Ok? Me também compartilhar algo mais que boa noite que quizás bom pagatino ribaje. Ik zal nog iets met je delen dat je misschien niet bij stil bent gestaan. Bosaku ora que nos wak e mandamento de sábado aqui. Als we kijken naar het gebod van de Sabbat. Bosa tem dos cos denje que ta wardo bisa. Er zijn 2 dingen die hierin worden gezegd. Que também link ao noite e tema que nos que trata. Die gelinkt zijn aan het thema die wij zullen behandelen. Oké, wak bom. Kijk goed. 6 dias lobo asikiko trabalta atividade. 6 dagen zal je werken. Werken is een activiteit. Se boqueia meta também movição. Als je wil zeggen beweging. E depois também kiko. En daarna komt sossego, não é? Rust. Tem ciclo de trabalho e sossego. Ja? Er is een cyclus van werk en rust. De novo. Elke week weer opnieuw. Anto trabalho tá se sossego necessário. En werk maakt rust nodig. Ok? Agora. Quanto princípio de saúde nós temos? Hoeveel principes van de gezondheid hebben we? Quanto princípio de saúde nós temos? Hoeveel principes van de gezondheid hebben we? 8. 8. De verdade? 8. Of niet? Tem 2 princípios aqui no mandamento de sábado. Er zitten 2 van deze principes in dit gebod van de Sabbat. Activiteit e sossego. En rust. De verdade? Niet waar? Agora escuta bom agora. Luister goed.
Mesmo coisa que a lei de Deus aqui está unificar, vou quebrar bota quebrar tudo. Zoals het gebod van God zegt, als je eentje breekt, breek je ook met een ander. Ja? Of met alles. Mesmo coisa, a lei não aqui, of o princípio não aqui, se vou quebrar vai quebrar tudo. Is hetzelfde met deze principe. Als je met eentje breekt, breek je ook Não met een sei, ander. que me é nota princípio não isolar foi outro, não está junto. Dus er zijn geen geïsoleerde principes, ze werken juist samen. Dus é hecho como nota mira, é outro 6 não nota nem ficar com nota 10. Dus het punt dat je misschien de andere 6 niet ziet, betekent niet dat ze er niet Ok, zijn. agora, escuta bom. En nu, luister goed. Eta den é coração, die é lei de Deus. Het zit in het hart van de wet van God. Que men com outra palavra, Sabbat ta promover saúde. Dus met andere woorden, promoveert Sabbat gezondheid. Não sei? Ben je er? Sabbat ta promover Kiko? Saúde. Sabbat promoveert gezondheid. Ja? Que men di, wak, e ora se lei não of princípio não de saúde aqui, tá den e mandamento não de Deus e muito especialmente den e Sabbat. Dus als er gezondheidsprincipes in de wetten van God zijn en speciaal in de Sabbat, Isso significa que não por violar a lei de saúde, queda sem violar a lei moral. betekent dus dat je niet de gezondheidswetten niet kan voldoen als je hieraan ook niet voldoet. Sim, não. Bonopo violar não. Dus Je kan ze niet overtreden. Ja, je kan ze niet overtreden. Sem violar a lei moral. Zonder ook de morele wet te overtreden. Nós tem como? Zijn jullie erbij? Se anto a conta bem, se Salomão ta bisa ku guarda mandamento nanta enter e deber de ende. Dus als Salomo zegt dat de verantwoordelijkheid van de mens. Anto Pablo ta bisa nos ku enter e deber de ende santificação. En dat Paulus zegt de verantwoordelijkheid van de mens is heiligmaking. Ante ora cuida para saúde ta kiko. Ta acto de adoração na Deus eta. Dus zorgen voor je gezondheid is een actie van aanbidding tot God. Ja? Pa sombra tin santificação den cuida pa bo culpa. Want er is heiligmaking in het zorgen voor je lichaam. Tin estimamente Deus estimamento de bo prójimo den cuida pa bo culpa. Er is houden van God en zorgen voor je medemens en het zorgen voor je lichaam. En daarom is het zo belangrijk. Ja, Pablo tapisa den prome Corinthians, Argenis acaba de lezen versículo. Daarom zegt Paulus dat in 1 Corinthians waar broeder Argenis uit heeft gelezen. Of boso no saco boso culpa ta e templo de Espírito Santo. Of weet je niet dat je lichaam een tempel is van de Heilige Geest? Quem ta biba den boso. Die in jullie woont. Quem de boso receber de Deus. Van wie je van God hebt gekregen. E que boso nota de boso mes. En dat je niet van jezelf bent. Pensei eta bisa. Daarom zegt hij. Ja? Boso wordt comprar com prijs. Jullie zijn gekocht met een prijs. Pensei glorificar Deus den boso culpa qualta de Deus. Daarom aanbidt God in jullie lichaam welke van God is. Agora, já domingo à noite. En nu zondagavond. Ora nossa bisa que significa glorificar Deus of doen gloria. Toen werd gezegd om God te eren. Como bota doen a Deus gloria of glorifique? Hoe aanbid je God? Geef Door hem glorie. manifestar seu carácter. Door zijn karakter te openbaren. Eu bati o puntra. Ok. Tem desarrollo de carácter den cuida para mi culpa? En dan vraag je jezelf, oké, is er ontwikkeling in karakter in mij? Na me mostrar. Ik laat je dit zien. Escuta bom, se você não cuida para a culpa, meu irmão estima. Luister goed, als je niet goed zorgt voor je lichaam. Na primeiro lugar, você não está mostrando amor na Deus que a salva. Dan bewijs je geen liefde aan God die je heeft gered. Pero acabou.
Maar kijk, se você não cuida para a curva, als je niet zorgt voor je lichaam, você ora que você vira malo, bom malo, weet je dat als je ziek wordt en goed ziek, você é last of a peso que você põe, ribe sunco tem que atender cubo. de last die je dan legt op degene die je dan moet verzorgen. E nota señal de amor en dirección per gente que está viva cubo, román. Het is geen signaal van liefde voor de persoon met wie je dan woont. Ja? Que men no tem amor para Dios ni vo prójimo, den slums vo curva. Dus er is geen liefde voor God en ook niet je medemens als je je lichaam niet verzorgt. E não duvida, meu irmão, estima, que o ángel de revelação 4, sua chamada tá chamada na santificação. En vergeet niet dat de engel van Openbaring 14 een roeping is tot heiligmaking. Tem santificação de botayo que come. Er is heiligmaking in het bord eten wat je opeet. Tem santificação de beker que bota bebe. Er is heiligmaking in de beker wat je opdrinkt. Tem santificação de bocashi panha. Er is heiligmaking in je kledingkast. Sombra romana estima escucha, te hasta bo vestita conectar com bo saúde. Want zelfs je kledingdracht heeft te maken met je gezondheid. Hopi, você te envia, me tabisa, ok, nanta ciele, de nan ignorância. Pero de weer frio assim aqui, me mira hopi ende ta kana ku nang enkel nang afo, in een leden maat nang mang nang bras afo. Weet je, soms denk ik, mensen doen dingen dat ze dingen niet weten. Dat mensen dan lopen in een koud weer, dan met blote armen, blote benen. Quanto de nós com malo é coisa possível? Hoeveel van ons weten hoe ziek je hiervan kan worden? E parte nang aqui de bo curva, te parte nang camina ti menos sangue tabai. Die delen van je lichaam, daar vloeit minder bloed. Dus ora ku bocana sine pa fo. Dus als je zo buiten loopt, e viento frio e passa riba nang. Met dat koude wind die dan daar bij die lichaamsdeel komt. Lo que está passa tabo ardo nanta dal cera. Dan sluiten je aderen zich. E a sangue e turta corre arriba na boca cabeça. En dan gaat je bloed boven bij je hoofd. Que me andilo nos tranhami como tem dolor de cabeça. Dus het zal me niet verbazen als je hoofdpijn Passou krijgt. a pressão que está vindo em boca cabeça door de tanto sangue, anto wak mais ainda dembo curva ta crea desbalance den maneira como o corpo tem que spreid e sangue tur caminha. Want je lichaam raakt ongebalanceerd in het manier waarop hij je bloed moet verdelen. Romans stima, no laga nenhum rende ganhabo que saúde nota importante para salvação. Laat niemand je voorliegen dat gezondheid niet belangrijk is voor je redding. Nami corre cubo lie. Wak. Diabel san cos que nós não sabe de. De duivel weet iets wat wij niet weten. Of que nós está ignorar voluntariamente. Of dat wij bewust achterwege laten. Ja, cultura é consequência não van din. Met alle consequenties van dien. Escucha que sierva de Senhor tabisa nos. Luister wat de dienaar van God ons E zegt. culpa ta é único medio para medio de qual é mente e é alma por desarrollar pa Kiko. É edificação de caráter. Je lichaam is je enige middel dat door je verstand en ziel kan ontwikkelen voor je karakterontwikkeling. PCI, ja, adversário tá dirigir, adversário de alma não tá dirigir sua tentação na onda para debilitar e degradar o poder não físico. En daarom zal de tegenstander van zielen je verleiden zodat je zwakker wordt, meer in het fysieke deel. E su éxito aqui não. En zijn succes hier ta é sumissão na maldade de render e ser. Is dat je je toegeeft aan kwaad voor je hele persoonlijkheid. Ja, precies. Oké? Nós mire, diabel sabe precies que rende su culpa, romanstima eta conectar com mende su mente anto maneira argênica que vive hoje. Lo que está afecta é culpa, está afecta é mente. Wat je lichaam kwaad doet, doet je verstand ook kwaad. A call to medical evangelism. Oké? De weg tot gezondheid is het boek waar het in staat. Toch?
Ja? Diabel no tiene cancer, man. De duivel is niet dom. Ok? Wakbong. Kijk goed. E assunto aqui no Mister Wordu Mira como Kiko no essencial. Het moet niet gezien worden als iets onbelangrijk. Ja? Nami lesa, mita bulang parikos. Eta bisa de letter verde. In het groene gedeelte. Mi angel guiado avisa educar e mente Mister Wordu Kiko. E mente Mister Wordu iluminar. Até sige bisa pa sombra e compreendimento ta Kiko. Oscurecer maneira Satanás que peta pa sombra Kiko. Eta ganha acesso através de Kiko, apetite, pervertir e ta degradar a alma. Va mira? Escucha. Het zegt, voet op, want het verstand moet verlicht worden om begrip te hebben, want de duivel wil juist dat het zo is. Dat het zo is dat hij mogelijkheid krijgt door een onjuiste manier van eten, een eetpatroon, zodat je ziel niet in balans is. Ok? Dus, com outra palavra, meu irmão, em cima, ora que nós quebra a lei de saúde, dus met andere woorden, als wij breken met de wetten der gezondheid, is het een zonde. Picada quebramento de lei. Zonde is breken met de wet. E picada separar gente voor de Deus. En zonde maakt er scheiding tussen God en de mens. E tapecei diabel ganha acesso. En daarom kan de duivel toegang krijgen. Ja? Bopor bisa quanto cosco boque. Je kan zeggen wat je wil. Bopor pretender de ta convertir. Je kan doen alsof je bekeerd bent. Bopor pretender de ta salvar. Je kan doen alsof je verlost bent. Bopor hasta querer tur congo boque. En je kan zelf geloven alles wat je wil. Maar luister goed. E gente cu apetite in controle ribaje no tu ende convertir. Degene waarvan eten de macht over je heeft, is geen persoon die bekeerd is. Ok? Nós cinco cabo. Mi con que bira ma tampoco. No, está sende. Está yeng dame. Ok? Romana estima, essa aqui está parte de obra para Deus for preparar pueblo para contra kune ora que vem. Dit is een gedeelte van wat God wil doen om een volk voor te bereiden voor wanneer hij terugkomt. Ja, para nós por terminar. Om af te sluiten. Nou, me lees aqui. Wil ik dit stukje nog lezen? Ja? Hoor me agora boek is o nome. Pero Ik escucha weet bom. niet welk boek het is. Eta mesmo picar para violar a lei de no ser. Ja? Kupa quebra de 10 mandamentos nan, para sombra nós não por hasi es of outro sin quebra a lei de Deus. Escucha bom agora. Nós não por estima, Senhor, com eternos coração, com turnos mente, com turnos alma e com turnos força, mientras nós ta estima, Kiko, nos apetitan, nos gustan, mas com nós ta estima, Senhor. Het is ook een zonde als wij de wetten met de wetten breken. Of het een van de 10 geboden is, als wij niet, dan breken we ook met de wetten van God. We kunnen niet van God houden met heel ons hart, verstand en ziel en kracht, als wij houden van onze lust, onze smaken, als het een veel groter is dan we van God houden. Oké? Que mendi si apetit tabo Dios. Dus als lust jouw God is, Miro man stima,
bota cometiendo idolatría. dan heb jij afgoderij. Y mi quema vos escribe texto y vos vais con el papel. Filipenses capítulo 3, versículo 17 tegen versículo 19. En ik wil dat je dit opschrijft, zodat je mee kan nemen naar huis. Filippenzen Ja. 3, vers... Pastor Pablo tabutele assim. 17 tot en met 19. Ja? Romanan stima etabisa. Filipenses. Lees mee Romanan in de stima. Bijbel, Ja? Para nós vai casa de noite. zodat we meenemen naar huis. Etabisa Romanan uniboso para seguir mi exemplo. E observar esnan kutakana según e patronchi kuboso amira de nós. Pa sobra hopi takana di kende nang mi abisa boso, hopi bia ita volve bisa boso na lloramento, kunang ta enemigo di cruz de Cristo. Escucha bom? Kende nang finta destrucción. E que mais? Kende nang Dios ta ken? Nang barika. E kende nang gloria ta denang vergüenza, kende nang tapone nang mente ribecos nang terrenal rumang stima, si apetita bo Dios ave noche, bota enemigo die cruz. Als lust vandaag jouw doel is, dan ben je een vijand van God. E siendo que salud ta parte die obra de santificação aqui. Gezondheid is een deel van het werk of van heiligmaking. Miro manang stima salud e ora Dan is de gezondheid ta cos que nós não por passe por alto. iets wat wij niet zomaar voorbij kunnen laten gaan. Pa sombra eta parte de purificação que Deus quer hacer de nós. Want het is een onderdeel van de heiligmaking waar wij doorheen moeten. Bo não por receber o sello de Deus se bo rechazar a lei de saúde. Je kan de zegel van God niet krijgen als jij de gezondheidswetten achterwege laat. Bo não tá claro para receber Espírito Santo de Deus se bo tá quebra lei de saúde. Dan ben je niet klaar om de Heilige Geest te ontvangen als jij met de wetten breekt van E gezondheid. a noite me que bisabo. En vanavond wil ik je zeggen, Cultura rende ku bisabo ku eleinan e quenti saúde e ku comimento ku vestimento na nota importante para salvação. en al die mensen die zeggen van eten en drinken en kledingdracht niet belangrijk is voor je verlossing, Romang stima e rende dan is die persoon, Manero se les en Deuteronomio 10:3 está aconsejando rebelión contra el Señor, bo Dios, quien le ha sacado fuera de Egipto. zoals we hebben gelezen in Deuteronomium 13, Ja. dat hij je leert om tegen God in opstand te komen. Pastor Babu di Cana de caminda que o Senhor ha mandado Cana. Om jou te weerhouden te lopen in de weg die God wil dat je bewandelt. E mesmo Jesus avisa de Mateus 5 também. En zo heeft Jezus ook gezegd in Matthäus 5, Versículo 17 chego 19. vers 17 tot en met 19. Mi no vim para abolir a lei e a profeta. Ik A ben niet profeta gekomen om te breken met de wetten van de mas vim para profeten. cumprir com dan. Ik ben gekomen om ze tot vervulling te brengen. Pensei, mientras que o cielo inteiro não passa, nenhum iota, nenhum tilde de lei não passa. Wanneer de hemel en de aarde niet zullen verdwijnen, zal er geen jota of titel hiervan verdwijnen. Pensei, quem quer de nan? Want een ieder die hierin gelooft E sim, anan na outro. en het ook leert aan een ander, Nan lo guardo e ama grande den reino de cielo. zullen grote genoemd worden in de hemelse Pero koninkrijk. turco quebra nan e sim, a gente para quebra nan. Maar ieder die met ze breekt en een ander leert om met ze te breken, Lo guardo e ama chiqui den reino de cielo. zal klein genoemd worden in het hemelse No koninkrijk. escucha na e voz de gente nan ei. Luister niet naar de stemmen van deze Pa mensen, sombra e consejo ei tá bem direct voor de vier. want die boodschap die komt rechtstreeks vanuit de hel. Pero miro man estima, teme Dios e guarda su mandamento na. Maar vrees God en bewaar zijn geboden, Pa sombra e seita e dever de tu reino. want dat is de verantwoordelijkheid van ieder mens. Glorificar Dios de bo culpa. Aanbid God, verheerlijk God in je lichaam, Pa sombra e hora de su juicio allega. want de tijd van zijn oordeel is gekomen. E Cristo que vestivo com justiça. En Jezus wil je bekleden met zijn heiligheid. Din Cristo miro man estima den saúde.
Tem Cristo den saúde. Er is Christus in gezondheid. Tem Cristo justiça den saúde. Er is de heiligmaking van Jezus in gezondheid. Pa sombra e justiça de Cristo ta cinta den sua lei. Want de heiligheid van Christus zit hem in zijn wet. E lei nan de saúde ta equivalente na e lei moral de Deus. En de gezondheidswetten die gaan samen met de morele wetten van God. O Deus por bendicionar nossa noite grandemente. Dat de Heer ons rijkelijk vanavond kan zegenen. Ja, noite nós também canta junto com preestima trove. We zullen nu gaan zingen met het preesteam. Nós também canta de tempo. Of me sabe meting bij kant speciaal. Slanga para. Romanang stima awe noche. Lieve broeders en zusters, vanavond Boa escucha e palavra di Senhor. hebben jullie het woord van God gehoord. Bosaku e eshu aqui. Jullie eshu di weten salu aqui. dat dit gedeelte van gezondheid Eta baita direção nan ku hopi hende
tabay bando na efeki. Zal iets zijn waardoor velen het geloof zullen verlaten. Kemendi mirumanang stima emesterta nos oración. Dus, broeders en zusters, moet het ons gebed zijn Pa Dios por dunanos força pa nos por surpassar e poder de apetit. dat God ons de kracht zal geven om het gedeelte van lust te overkomen. Pa sombra e profeta e servidor de Senhor tabisa, ku hopi ku tamitar converti agora aqui, por exemplo, riba e eixo de comimento de carne. Want de profeet zegt dat degenen die nu half bekeerd zijn over het stukje van vlees eten, Nang lo bai foi je pueblo de Dios pa no cana mas junto kunang. zullen het volk van God verlaten en niet meer mee zullen wandelen. Outra palavra elo 13 apostasia. Met andere woorden, het zal verdeeldheid brengen. Okay? Awe noche, si Dios a toca bo coração awe noche. Als God je hart vanavond heeft geraakt, Romangstima mi que puntra awe noche. wil ik je vragen, Sabat awor tabay ting fiesta den ciel. zal er feest zijn in de hemel? Ting hende akinanang kutabisa. Zijn er mensen hier die zeggen, Mi que acepta Cristo como mi salvador personal. ik wil Jezus accepteren als mijn persoonlijke verlosser. Y awe noche mi que hace una oración específico y especial pa hende nang Ik wil vanavond een speciaal gebed doen voor deze personen. Y abo kutawagnos online tambe. En ook jij die online kijkt. Un comunicado abaico si ese itabo desejo. Als dat je wens is, Bo por tuma contacto ku e number ku awardo mencionar den e comunicado je kan contact opnemen met het nummer die is gedeeld. y asina kubo por confirmar ese junto ku e rumang of e contact persoon ku lo atender ku e party Zodat je dat kan bevestigen aan degene met wie je contact opneemt. Ti un hende kinang awe noche ku tabisa mi que acepta Cristo como mi salvador personal. Is er iemand die vanavond zegt, ik wil Jezus accepteren als mijn persoonlijke verlosser? Awe noche mintayamabu dilante. Ik zal je niet naar voren roepen Jis vanavond. hisabumang. Je hand opsteken is ook goed. Y mi que reza papo. En ik zal voor je Pasine bidden. ku Dios por dunabu força y yudabu den decisão aqui. Zodat God je kracht mag geven en je mag helpen met deze beslissing. Kunos wonan será, no worries. Hisabumang. Maakt niet uit, met je handen omhoog. Awe noche nuenen tabay mirabo, queda rustig. Okay? Kunos wonan será. Met onze ogen gesloten. Okay? Hisabumang tranquilo. Y nos tabay reza papo. Doe je hand rustig omhoog en we zullen voor je bidden. Nos amante Dios eterno. Onze liefdevolle God. Awe noche nos agradecido cumbia mas bo ahabri nos entendimento. We willen u nogmaals bedanken dat u vanavond onze begrip heeft verbreid. Y va mostrar-nos awe noche de uma maneira clara. En u heeft ons weer duidelijk laten zien. Que o Senhor obra of minhobisa e lei de saúde. Dat de wetten der gezondheid Tem glorificamento de bodenang. ter glorie zijn voor u. Com outra palavra, tem santificação den cuidar para nos curpana. Met andere woorden, er is heiligmaking door het zorgen voor ons lichaam. E den quadro ora tem aceitamento de Cristo den cuida para nos saúde. En ook is het accepteren van Christus door te zorgen voor ons lichaam. Pa sombra Senhor, den turlo que conosco obedecemos. Want Heere, in alles wat wij gehoorzaam in zijn, Cristo nos está recibiendo. dan ontvangen wij Da Christus. sua justiça nos está vistiendo. Uw rechtvaardigheid zullen wij ons mee kleden. E a noite, Senhor, bom esta mira. En Heere, vanavond ziet u Que algum gente não a noite não a decidir of não a hisa na man e não avisa, sim, Senhor, nos que aceitar. En u heeft gezien een aantal mensen in hun handen opgestoken en hebben gezegd, ja Heere, wij hebben u geaccepteerd. E esse, Senhor, da señal de valentia. En dat is een signaal van dapperheid. Pa sombra turco que sigue Cristo, o Senhor, mesterta gente não valente.
Want allen die Jezus willen volgen, moeten dappere mensen zijn. Me certa gente nan ku coragem. Moeten mensen zijn die durven. Pa sombra seguimento de Cristo. Want het volgen van Jezus Ta algo, Senhor, que ta gente nan valente e coragem só. is iets wat dappere mensen alleen Tahasi. kunnen doen. Senhor, ajuda nan dengue decisão aqui. Help hun heren met hun beslissing. E fortalecer nan coração. En geef hun kracht in hun hart. Pasine ku nan desejo por queda standvasta. Zodat hun beslissing standvastig mag De zijn. e dia, Senhor, ku nan por 30 dengue awa nan di bautismo e confirmar nan fe nabo. Totdat zij zich kunnen laten dopen en hun geloof aan u kunnen bevestigen. E dembo. In u. Danke, Senhor, para cada de nós. Bedankt voor hun allemaal. Ajuda-nos para nossa inimigo lo pone obstáculo nan dilante. Help ze, want we weten dat de vijand obstakels zullen zetten. Pero ajuda-nos, Senhor, para corda kiko abo ahasi panang na Calvário. Maar help hun om te herinneren wat u voor ze heeft gedaan aan het kruis. E mirando e amor e quaba demonstrar. En kijkende naar de liefde die u ons heeft bewijst. Aqui por hibanang, Senhor, na bisa. Dat dit hun zal brengen om te zeggen. Obstáculo of no. Obstakels of niet. Nós vai dilante para sombra nós que aceitar Cristo como nosso Salvador. Wij zullen vooruit gaan, want wij willen Jezus nemen tot onze verlosser. Dank je nos te amado conaki. We willen u bedanken voor dit E alles. Senhor, a noite nós te pedimos. En vanavond vragen wij u, o Heer. Trece reavivamento e reforma meio do pueblo. Brengt opwekking en verandering in uw volk. E preparar o pueblo, Senhor. En bereid uw volk. Pa contra Cubo, ora como bi. Om u tegemoet te komen wanneer u terugkomt. Preparar o pueblo para por para de juicio aqui. Bereid uw volk voor om te staan in het oordeel. Assina eico em verdade porta nos abogado para defender nos caso de juicio aqui. Zodat u ook ons advocaat mag zijn in het oordeel. Nós te pedimos de nome de Jesus. Vragen wij in Jezus' naam. Amen, Senhor. Amen. Nós chamamos Deus danke para o mensagem tão claro que nós por atender a noite. Prometo que nós vai casa romana, que a casa romana com nós tem mesa para trás, tem 2 carros arriba e mesa. Para nós pentar nos petições de oração e outro carro para nós perguntar pergunta não over de tema não que eu vou apresentar. Se romana deseja esse. Também arriba e mesa. Ik wil God bedanken voor de boodschap, voor vanavond, voor een duidelijke boodschap. En ik wil jullie herinneren dat achter op de tafel er 2 dozen staan. Eentje voor gebed en eentje voor vragen over het onderwerp. Sim, nós temos algum book dan também, que romana por bycas kune, para romana mes of se romana que as regalo kune. En we hebben ook boeken die jullie naar huis kunnen meenemen voor jezelf of als je dat cadeau wil geven. Si romana te deseja também estudo de Bijbel, romana por pôr romana seu nome também riba e papel na nós temos para trás. En als je bijbelstudie wenst, kan je ook je naam opschrijven achterin op een blaadje. Agora para nós não lubida romana quarta, nós espera romana manhã que Deus quer atrobe para nós seguir o tema não. O tema de manhã que Deus quer titular, ora que decisão meester cai e Babilônia não dá opção. Het thema van morgen is wanneer er beslissing genomen moet worden en Babylon is geen optie. En laten we zeggen tot morgenavond. E persona não geef aan een week kunnen que bautizar, não pura passa para trás que brother Steven, laga dan nummer kunnen nummer telefoon. Degenen die hebben aangegeven dat ze willen dopen, kunnen achter bij brother Steven langs. Salvador, Madera Cristo.
King.